dat Hudson Away, dat gaat maar niet weg. Hè. Al die rotzooi, die moet nog altijd in de uitverkoop. En we hebben BH's en we hebben alles. Bikinis. Speciaal collectie. En we hebben eigenlijk een speciaal collectie. Kunnen we dat ook passen? Ja, we hebben nog een paskamer. Ja, maar wacht even. Ik ga hem nu gaan passen. Let maar op. Nee, dat is niet. Zijn er niet strak genoeg? Ja. Ja, het is zin tot het allemaal weg moet, hè. Huh? Het is zin tot het allemaal weg moet. Ik vind als het maar goed te raken, meneer er een lol van eet, is het toch hartstikke goed, toch?